Welkom bij Spellenzolder, leuk dat jullie weer kijken. Dit keer met jullie een blik werpen op Airland and Sea Critters at War, uitgegeven door Arcane Wonders. Het is een spel voor twee spelers waar je in 15 tot 30 minuutjes mee bezig bent. En in dit spel gaan de twee spelers tegen elkaar opnemen op drie theaters. En daar gaan ze kaarten spelen om hun zijde het sterkste te maken. Je wilt twee van de drie theaters winnen. En afhankelijk van hoe snel de tegenstander opgeeft, krijg je een aantal punten. Dus het is een beetje ook inschatten van, joh, kan ik dit überhaupt winnen? Of zeg je van, ik stop gelijk en ik geef mijn tegenstander punten. Maar dat zijn er een stuk minder dan dat je je volledige handkaarten uitspeelt. En uiteindelijk degene die als eerste 12 overwinningspunten heeft, wordt de winnaar. Dus af en toe een verlies nemen op het juiste moment is een slimme keuze. Maar laten we eerst maar eens een blik werpen op wat er in het doosje zit. Het spel is bedacht door John Perry en wij krijgen de spelregels in het Engels. De regels zelf zijn duidelijk opgezet met goede voorbeelden. Het is niet een al te complex spel. Met hier nog een extra uitleg van een aantal termen die je tegen gaat komen. Verder krijgen we de drie theaters, Air, Land en Sea, waarop wij de strijd met elkaar aangaan. De overwinningspunten fiches, de first en second player cards. En we krijgen de verschillende kaarten waarmee we daadwerkelijk de strijd op de theaters aangaan. Dat is wat we krijgen. Laten we snel maar eens een spelletje gaan opzetten. En zo ziet het spel er aan het begin uit. Elke speler krijgt een hand van 6 kaarten. We leggen de 3 theaters in een willekeurige volgorde midden op tafel. En we maken iemand willekeurig de startspeler, waardoor de andere speler uitermate second player wordt. We leggen de overwinningspunten binnen handbereik, de resterende kaarten in een gesloten trekstapel. En we zijn klaar om te beginnen. Het doel van het spel is de eerste te zijn met in totaal 12 overwinningspunten. Want dat maakt jou de overwinning. En dat doen we door verschillende battles te spelen op deze drie theaters. En daarin natuurlijk te winnen. Dus laten we snel maar eens kijken hoe we de strijd met elkaar aangaan. Een battle win je door ofwel 2 van de 3 theaters of meer te domineren, dus meer punten te hebben aan jouw zijde dan aan de tegenstander heeft liggen, of doordat je tegenstander opgeeft. Als een speler aan de beurt is, kan hij zich terugtrekken als hij denkt van, joh, ik zie mijn kansen niet zo goed in. En dan krijgt de ander punten afhankelijk van op welk moment je je terugtrekt. Nou, dat wordt keurig weergegeven op deze kaart en dat is ook echt iets waar je even goed rekening mee moet houden. Dat verschilt of je first player of second player bent. Als je als first player je terugtrekt en je hebt bijvoorbeeld nog 2 of 3 kaarten in je hand, dan krijg je tegenstander 3 punten. Ben je echter second player en heb je dan nog 2 kaarten in je hand, dan krijg je tegenstander al 4 punten. Dus het moment waarop je je terugtrekt is erg belangrijk, want dat bepaalt hoeveel punten je tegenstander effectief gaat krijgen. Maar begin het met de startspeler en dan om de beurt zijn de spelers aan de beurt. En als je aan de beurt bent, moet je een van de 3 acties kiezen. Deploy, improvise of withdraw. Deploy betekent dat je een kaart open speelt op een van de theaters. Improvise, jullie zullen zien dat alle ruggen van de kaarten hebben dezelfde achterkant, zijn 2 punten waard. Hebben geen kleur, dus die kun je op elk van de theaters spelen. En je kunt je natuurlijk terugtrekken op het moment dat je denkt van, nou, dit gaat er niet meer worden. Als je een kaart deployt, dan moet je rekening houden met dat de kleur matcht met het strijdperk waar je de kaart speelt. Dus een blauwe kaart komt bij blauw, de witte kaart bij wit, de groene kaart bij groen, etc. Je speelt 1 kaart en die kaarten hebben soms ook nog een ability. Er zijn 2 soorten abilities. Die met een bliksemschicht, dat zijn instants, die gaan af op het moment dat je de kaart deployt. Of als die gesloten gespeeld is en die wordt opengedraaid, dan gaat dat effect ook af. En dan doe je wat erop staat. Zolang er niet mee bij staat, hè, dus dat je iets mag doen, moet je het doen. Als je kunt voldoen aan de eisen die hier staan, dan kun je het doen. Het idee zegt flip een uncovered card in een adjacent theater. Adjacent theaters zijn natuurlijk de theaters die er links en of rechts aan grenzen. Dat kan aan jouw zijde zijn, maar dat kan ook aan de kant van de andere speler zijn. Uncovered wil zeggen kaarten die volledig zichtbaar zijn. Als je meerdere kaarten hebt gespeeld, dan leg je die steeds op elkaar. Waarbij je de kaarten die eerder gespeeld hebt afdekt. Alleen de bovenste kaart is uncovered. Nou ja, en flippen wil gewoon zeggen dat je hem naar de andere kant draait. En dat kan dus open of dicht zijn.
Maar dat zijn de instant symbolen en dan heb je de infinite symbolen. En die zijn constant van kracht zolang de kaart open is. Dus if any player plays a face down card, destroy that card. Dus in dit geval zou je niet kunnen improvisen. Dus je kiest één kaart uit je hand om te spelen. Of je kiest ervoor om je terug te trekken. En hier komt een belangrijk element van het spel om de hoek. Als jij denkt met jouw hand van nou, ik heb niet de sterkste hand. Eén kaart in blauw, één kaart in groen en dat is maar een 3. Ik heb wel heel veel in wit. Zou ik daadwerkelijk in staat zijn om 2 van de 3 theaters te winnen? Daar ga je misschien een beetje aan twijfelen. En misschien zeg je tegenstander van, joh, ik kan beter opgeven. Want met een hand die ik heb, ik ga gewoon makkelijk alle theaters van je winnen. Ik ga dit potje gewoon domineren. Dan kun je ervoor kiezen, want nou, misschien is het een goed idee om me nu terug te trekken. Ik schat mijn kansen niet zo goed in. En ik heb nog 4 of meer kaarten in mijn hand. Dus als ik me nu terugtrek, ja, dan verlies ik wel, maar dan geef ik maar 2 puntjes aan mijn tegenstander. En dat is niet het einde van de wereld, dus dat kan ik nog wel hebben. Mocht je je terugtrekken, dan krijgt de andere speler punten afhankelijk van welk moment je je terugtrekt. En mochten alle kaarten uitgespeeld worden, dan wordt er gewoon gekeken wie heeft de meeste battlefields gewonnen. Bij een gelijk spel is de first player de tiebreaker en dan krijg je altijd 6 punten. Nadat dat gebeurd is, worden alle kaarten weer verzameld. Die worden geschud. De battlefields draaien door, dus deze gaan allemaal naar rechts en deze komt hier aan het begin te liggen. De startspeler en second player wisselen om. Iedereen krijgt weer een starthand van 6 kaarten en zo spelen we door. Tot er iemand is die uiteindelijk 12 punten of meer heeft verworven. En die is de winnaar van Air, Land & Sea Critters at War. En zo wordt het spel gespeeld. Critters at War is een uitstekend tweespelerspel. Aan de ene kant vind ik de vormgeving heel tof gedaan, het thema is misschien niet ideaal, maar de manier waarop het vormgegeven is, de cartoonish style, de verschillende critters, de bosdiertjes die op de tonelen en op de kaarten getekend zijn, zien er erg gaaf uit en er zit ontzettend veel detail uit. Ik vind het er prachtig uitzien en de totale vormgeving met de muntjes erbij en de kwaliteit is gewoon heel erg goed te noemen. Maar wat dit spel nog veel sterker maakt is aan de ene kant de manier waarop je dus je kaarten kan spelen. Kijkt hoe je met de 6 kaarten die je hebt de beste beslissingen kan maken, de speciale eigenschappen op het juiste moment inzetten en zo theaters voor je winnen. Aan de andere kant het mentale spelletje wat er gespeeld wordt. De manier waarop je met elkaar bezig bent en probeert eigenlijk de ander ervan te overtuigen om op te geven. Te domineren zonder dat je misschien wel in staat bent om uiteindelijk te domineren. En die mix is geweldig. Naarmate je het spel meer gaat spelen zul je weten wat voor kaarten er allemaal in het spel zitten. En wat voor eigenschappen daaruit te halen zijn. Soms zie je gewoon aan je hand van oké, dit gaat een uitdaging worden. Zet ik dan mijn pokerface op en ga ik mezelf eruit bluffen en kijken of ik mijn tegenstander kan laten opgeven. Door een paar tactische zets te doen en te laten zien dat ik echt wel weet dat ik dit potje in de pocket heb zitten. Of is de tegenstander zo dat hij het gewoon uit laat spelen en moet je zelf op een gegeven moment eieren voor je geld kiezen. Die afwegingen, die mix, die zijn ontzettend leuk in dit spelletje. En daar kleeft ook een klein zwak puntje aan als je speelt met mensen die dat bluffen en het inschatten van elkaar niet zo interessant vinden en gewoon kaartjes gaan spelen. Heb je nog steeds een leuk spelletje, maar dan gaat er wel iets van de glans verloren. Het zit hem echt in die mix. Kan ik met de combinatie kaarten die ik heb daadwerkelijk de tonelen domineren? Of kan ik iemand gewoon onder tafel bluffen met misschien wel een afschuwelijk slechte zwakke hand? En als dat niet lukt, hoe lang hou ik de maskerade vol? Wanneer trek ik mezelf terug? Zo gaat dat heen en weer. En heb je dus eigenlijk zowel op de 3 theaters een strijd als tussen de 2 spelers nog een keer mentaal. Die elementen gecombineerd maken Air, Land & Sea Critters at War wat mij betreft gewoon tot een erg goed spelletje. Het steekt fantastisch in elkaar. Het is elke keer weer uitdagend en spannend. Zeker omdat je van de 18 kaarten er elke keer maar weer
12 ziet. Dus je weet nooit precies wat je tegenstander op handen heeft of wat er nog in de stapel ligt. En dat mentale spelletje wat hier bij om de hoek komt kijken is iets wat ik enorm kan waarderen. Dit is een tweespelerspelletje wat ik van harte kan aanraden voor liefhebbers die op zo'n manier met hun partner graag een spelletje spelen. Die zullen hier super veel plezier uithalen. Zowel het tactisch aspect als de mind games geven een hoop plezier. En persoonlijk is dat ook iets wat ik ontzettend leuk vind. Dat maakt dat ik dit spel heel graag op tafel leg en daarom ook een 9 heb gegeven. Spellen's older.